Hola, hola. Hoe is it dan, Lani? Secondary man dan hizo. Why? Nee, mas my nose de me bro. Man viri man ik het kan die you aya. Nee, ik val me nou bij Lani, ik val me nou bij. Yes, bro van mij. Ik wil ook niet zijn nose uitrollen zien man. Alaaf ik kom weer, zo Maxime tegen mij. Kom kijk mis. Ja, die van jou. Isso is die boy niet bro van mij. Like any eater, like hier my out aan het choller is. Word die man. Hoe lijkt me like die? Ah bro van mij. Hoe lijkt die? Ik zeg er aan me bro. Hoe lijkt je voor jou mij bro? Wat weet je choller is nee? Nee, boy lijkt alright. Wat is alright nou me bro? As joken doen. Ja. Hoe lijkt je? Ja, ik zeg je dan. Het lijkt duidelijk. Die man, moet je me vertellen van ja, duidelijk je. Ga mijn auto medisch krijgen. Hoe zijn jij? Ah? Je dan auto lijkt alright. Bro, lijkt het wel. Je dan me bro, ik zeg je dan. Raad me bro, wees eerlijk met mij. Ook je lijkt het lelijk. Yo. Just hoe lijkt het? Als je nu eerlijk bent, dan je moet doen het niet. Nava? Is my fucking kun. Die man kom iemand lang al gezegd, Nava. Die kom lang al gezegd.